Nije weekend is het Safier. Dan kiezen wij de nieuwe Tweede Kamer. En voor deze verkiezingen hebben wij die vregen was zo wichtig vindt. En daar kwamen deze 4 onderwerpen uit. Waarvan wij voor die uitziekje hoe het er vast zit in Friesland. Maar Joet, zwarig. Zorg is voor mij heel belangrijk. Ik denk dat zorg een pijler is van de samenleving. Want als we niet voor elkaar zorgen en als er niet voor mensen gezorgd wordt die het moeilijk hebben, dan is het voor de hele samenleving een probleem. En het is schandalig eigenlijk hoe weinig aandacht er is voor zorg, terwijl er zoveel aandacht is voor bijvoorbeeld woningnood, wat eigenlijk ook wel met zorg te maken heeft. Immigratie, wat ook met zorg te maken heeft. Al die onderwerpen zijn op een manier verbonden met zorg. Hoe makkelijk Rutte als NAVO-voorzitter vertelt dat we maar op de zorg moeten bezuinigen om meer geld in defensie te stoppen, vind ik het wel heel lastig om te zien hoe, als dat al zo gestuurd wordt, hoe de politiek meer geld voor zorg gaat vrijmaken. Likas, Maarten en Jan hebben meer Friesen Noord-oerzwarig in Friesland. Zo schreeuwt Johan van 58. Mijn zoon is meervoudig gehandicapt. Het onhoudbare kastje naar de muur sturen is mensonterend. En schreeuwt Dirk van 28. De geestelijke gezondheidszorg is overbelast. Met name voor jongeren. Ik vind die, als Jos was nou maandelijks betalen zonder zorg, dat is net normaal. Zij maakt dan vaak medicijn, hè. Nou, dat kost het ook nog 300 nog niet hier. Ja, ik ben gehandicapt. Ik bedoel, er is niet een land, ik heb een traplift. Er is niet een land waar een traplift krijgt. Nee, dus op het gebied van zorg zit het wel goed. Dat vind ik wel. Het kan echt duur wezen. Ik heb bijvoorbeeld fysio in mijn pakket. En dan ga ik 6 keer. Maar stel, ik heb fysio nodig. En ik ben al terug die 6 keer in. En dan maak ik per keer betaal je. En dat is toch wel redelijk prijzig. Maar hoe zit het er eens voor mij zwarig in Friesland? Vaak gaat het over yield. De zwarig wordt heel duurder. Voor Ierlien kostte alle zwarig in Nederland bij en waar 76 miljard euro. En dit jaar in de richting de 100 miljard. De trosneet premie voor een basisverzekering lijkt intussen op de 146 euro de mannen. Daarnaast hebben zwaarginstellingen last van grote personeelskrapte. In Friesland had de sector verlet van nog haast 2000 mensen. Dat is ook echt wel de uitdaging waar we met z'n allen voor staan. De zorg in het algemeen, maar ook de specialistische zorg. Op dit moment, als ik voor Sneek spreek, zijn we heel veel mensen aan het opleiden, ook verpleegkundigen aan het opleiden. Dus we zitten daar nu goed. Maar het blijft wel spannend voor de toekomst, ook qua dokters. Voor een intake bij GGZ Friesland stieren eind september 199 mensen op de wachtlijst. 311 wacht je op de eerste behandeling. 61 mensen stieren op de wachtlijst voor een plak in een verpleeg- of verzorgingstehuis. En 43 mensen wacht je op een plak in een instelling voor handicaptenzorg. Begin oktober moesten patiënten bij het Antonius ziekenhuis in Snits tussen de 3 en de 8 weken wachten op een operatie. Bij Nesmellingen in Drachten leidt dat tussen de 1 en de 30 weken, afhankelijk van de operatie die het hebben moest. De wachtlijst bij Friesis MC op het Jereveen varieert tussen de 4 en de 21 weken en in Ljouwert tussen de oordeel en 53 weken. De langste wachttijd, dat is een operatie on oorwiekings on het Noors-Tuskenskot. Er is bijna 2 jaar lang heel veel zorg uitgesteld en personeel naar elders gegaan. Ja, en dan is er een enorm stuwmuur ontstaan wat je niet zomaar wegwerkt. En ook personeel is schaars, dus is het ook heel moeilijk om dat snel weg te werken. Maar wat vinden de partijen nou dat Jos dit? Zo wil de FNP zwarig in de regio beschikbaar houden. Voor elke nien lieken volle de postcode. Extra stiepen is nodig om de ziekenhuizen en huisdokterspraktijken in de regio open te houden. CDA wil zwarig expertise meer bij en waar brengen. We concentreren dat in academische ziekenhuizen en gespecialiseerde topcentra die zich meer zullen richten op hun kerntaken. Dus, nou wist wat meer hoe het er vast zit met zwarig in Friesland. Succes in de stemhokje dadelijks. Hoi!